Twee Nijmeegse ziekenhuizen kunnen enkele plannen realiseren met de hulp van Stichting Mijn Liefste Wens. De stichting heeft de Nijmeegse ziekenhuizen al met verschillende projecten geholpen. De Stichting Mijn Liefste Wens is ontstaan zo'n 12,5 jaar geleden, bijna precies. Dit jaar vieren we onze jubileum ook. En die is ontstaan naar aanleiding van een aantal ouders die vonden en ook andere betrokkenen dat we echt iets meer kunnen doen voor kinderen die hier in het ziekenhuis zijn. En aanvankelijk was het alleen voor het Radboud ziekenhuis, maar later is dat omgezet naar de 3 ziekenhuizen in Nijmegen. We hebben daar een heel erg warm hart voor al die kinderen en proberen heel veel projecten voor die kinderen te doen. Een van deze projecten is gerealiseerd in het CWZ. De stichting heeft de nieuwe decoratie van de kinderafdeling betaald. Het ziekenhuis is uit 1992. Op zich is het een mooi gebouw, het CWZ. Alleen het is op een ogenblik gedateerd. En wat we gedaan hebben is, we hebben een projectplan geschreven. We hebben een ontwerper in dienst genomen. Die heeft gekeken van wat zou je kunnen doen met de locatie. Hoe zou je het kunnen upgraden qua signing. En dat heeft wel een poosje geduurd. Maar dat heeft wel betekend dat wij 2-3 weken geleden de opening hebben gehad. Eigenlijk van een nieuwe kinderafdeling met een nieuwe signing. En dat ziet er fantastisch uit. Ook in het Radboud UMC is een project gerealiseerd dankzij de stichting. Een onderzoekskamer is opgefleurd met een nieuwe projector en een geluidsinstallatie. We hadden hier een kamer die heel steriel en wit was. En nu hebben we in samenwerking met Stichting Mijn Liefste Wens een kamer die ook geschikt is om onderzoeken met kinderen mee te doen. Waardoor kinderen zich ook op hun gemak voelen in deze kamer. Hier worden met name doorlichtonderzoeken gedaan, dus met röntgenstralen en echo's worden hier gemaakt. Patiënten en ouders, bij ons is het en-en, het zijn en de kinderen en de ouders, die komen binnen en die zeggen van oh, wat zit het er gewoon fris en weer wat moderner uit. Het geeft ook een bepaalde sfeer. En ik moet zeggen dat mensen daar heel erg positief op reageren. Projecten die zijn zoal gericht op vooral het zorgen dat het verblijf van het kind in het ziekenhuis zo prettig mogelijk is. Dat er ook zo min mogelijk trauma's ontstaan. Dat er weerstand is om naar het ziekenhuis te gaan. En dat ook het genezingsproces daardoor sneller gaat. Maar natuurlijk ook heel veel plezier proberen te maken daar waar die kinderen toch al ellende genoeg hebben. En dat is wezenlijk in die periode van hun leven. Je ziet wel vaker dat kinderen hier binnenkomen en toch enigszins gespannen zijn. En op het moment dat dan de deur hier open gaat en de kinderen binnenkomen, kijken ze meteen naar boven om te kijken naar de animatie en te luisteren naar de muziek. En dan merk je gewoon dat de kinderen gauw genoeg ontspannen. En ja, dan merk je wel dat het onderzoek ook gewoon een stuk makkelijker gaat.